Het wetterskip meldt op dit stuit extra wetter voort, toch het hoogland gemaal in Staren. Normaal sprutsen is een wetterstand van 52 centimeter onder NAP de norm. Nou is dat al 50 centimeter en dan wordt het terug miala ontemai 60 centimeter. Deze buffer is nodig omdat het snijden toch heeg wetter op een Waadzee dreig wordt om het wetter daarop kwijt te kennen. De provinciale dierenbetinking vindt dit hier net in de Prinsentuin, maar op het Ceylon in Ljouwertplak. Omdat het dit hier 20 jaar is dat Nederland officieel bevrijd wordt, het organisatie van de betinking een grutter programma geesteld. Ze komen de 20 aardstrijders uit Canada naar Ljouwert om bij de ceremonie te wezen. Een paar duizend mensen kwamen juist naar het Ceylon in Ljouwert als demonstratie voor de vrijheid van meningsuitering. De betinking werd houden naar aanleiding van de aanslag in Parijs op het tijdschrift Charlie Hebdo. Onder de aanwezigen in Ljouwert een protte politici en journalisten. Een nieuw multifunctioneel centrum voor Rieën liep het na een massale bezitten van dwarpsbewoners om de gemeente Rieën nog geen stap dichterbij. Het dorp heeft op ontruining van de gemeente een plan maken om een volslaand nieuw multifunctioneel centrum te bouwen, compleet met een gymzaal. Daarvoor is wel €1 miljoen nodig en dat vindt de gemeente weer te volle. Joen en vannacht eerst Rijn, letter droeg, het wordt 9 graden, er ziet een hudde zuidwestenwind. Morgen eerst droeg waar, dan volgt het op een nieuw ruimwetter, middags kleert het dan weer op. Er ziet morgen een stormheftige zuidwestenwind, in het watergebied storm. De temperatuur is morgen eerst nog 13 graden, maar middags zakt het naar 1 graden 6.